Welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. Het is Diepduik Donderdag en straks gaan we kijken of AI onze kinderen dommer maakt. Maar we beginnen bij RTL Nieuws, want die hadden vanmorgen een feel-good verhaal. Denk ik. Een drone die in Estland werd ingezet bij de zoektocht naar een vermiste man heeft iets anders vastgelegd. Namelijk een beer die net ontwaakte uit zijn winterslaap. Het dier rolde vrolijk door de sneeuw. De drone bleef op afstand en dat leverde deze leuke beelden op. Helaas is de man die wordt vermist nog niet gevonden. Ah, fuck die man. We hebben toch een lief beertje gezien? Ja, toch? Oké, dan gaan we naar Den Haag. Want daar wordt al de hele week gedebatteerd in de Tweede Kamer. Zoals bij het landbouwdebat. En dat kijk ik altijd graag. Vooral vanwege de bijdrage van PVV-Kamerlid Dion Graus. Hij begon een beetje moeizaam. Een droge mond hier vandaan. Gaat u gang. Dank u wel. Meneer de voorzitter, je krijgt een droge mond hier. Hier hangt geen goede atmosfeer hier in de Staten-Generaal. Het ruikt hier ook altijd mottig en je krijgt er ook een droge mond van. Nou, gezellig, gezellig. Zo komt Dion ook altijd op feestjes binnen, toch? Wat een kutsfeer. Het stinkt, ik haat taart, ik heb geen cadeau, ik ga even pissen, maar niet op de wc, want die vind ik lelijk. Maar oké, daarna kwam hij op stoom en Dion Graus, ik weet niet of iedereen dat weet, maar dat is een echte dierenliefhebber. En dat zag je eergisteren ook weer, want het hele dierenrijk kwam langs. Ik heb gevraagd die eerste vrouwtjeswolf te neutraliseren. Overbejaging van zwijnen, van herten, van hazen. De oude Tweede Kamer, muizen. Ja, maar dat zou dan ook hetzelfde moeten gelden voor de katten natuurlijk, hè. Huishonden die plotseling agenten aanvallen. Wat ze in Afrika bij de olifanten doen. Het is een verbod op reptielenbeurzen. In Ermelo, waar allemaal eenden, alle eendjes zwemmen in het water, maar daar niet. Een nieuwe wet, vernoemd naar het hondje Bob Cavero. Dat was mevrouw Goudvis, heel toepasselijk. Mevrouw Goudvis en het hondje Bob Cavero. Nou, geef mij 10 minuten in zijn hoofd. Dat lijkt me echt fantastisch. En er komen ook best wel wilde anekdotes voorbij. Heel terloops. Binnenkort ga ik met de staatssecretaris Eura bezoeken. Dat is een giraf die ik ooit zelf mee uit Spanje heb gehaald. Uit Barcelona toen ze 3 jaar was. Wat? Dion Graus heeft een 3-jarige giraf uit Barcelona gehaald? Maar een jonge giraf is vaak al 4 meter hoog. Hoe heeft hij die meegekregen? Ik denk dat het voor een giraf makkelijker is om Dion Graus mee te smokkelen dan andersom. Maar oké, dit was nog niet eens mijn favoriete terloopse Graus-anekdote uit het landbouwdebat. Dat was namelijk deze. Het ging over de wolf. Dion, ga je gang. Hier heb je geen leuk leven als wolf. En sterker nog, ik vind mijn leven zelfs niet meer leuk in Nederland van vandaag de dag. Voor mezelf. Ik ben blij, zeg ik heel eerlijk, dat ik geen kinderen op deze wereld heb staan. Tenminste, vooralsnog, er is wel een vrouw die het beweert. Er moet een DNA-test nog uitwijzen. Wat? In een debat over de wolf dropt Graus even dat een vrouw claimt dat ze een kind van hem heeft. Ik roep het al jaren, mensen. Kijk die landbouwdebatten. Dat is geweldig. Trouwens, even terug naar die giraf. Ik heb echt het hele internet afgezocht om dat verhaal over Eura, de giraf, te checken. En ik vond alleen dit. Op de site van de dierentuin van Kerkrade. Hun giraf Eura kwam zwanger naar Nederland. Staat verder niks over Dion Graus. Maar wel, Eura is in de laatste maand dat zij in Barcelona leefde gedekt. Dus dat is precies toen Dion Graus haar kwam ophalen. Ik suggereer niks, want het DNA-onderzoek loopt nog. Vandaag was er ook een Kamerdebat, namelijk over de oorlog in Iran. En de Kamer is best wel verdeeld. Moeten we de oorlog steunen? Moeten we begrip tonen? En zo ja, wat betekent begrip dan precies? Nou, daar hebben ze een middagje over gedebatteerd. 48 uur later werd het begrip geïntroduceerd. De coalitie is dus verdeeld over begrip of geen begrip. Ik begrijp dat in ieder geval de VVD-fractievoorzitter heeft gezegd, wij hebben begrip. Het kabinet heeft enerzijds gezegd, het staat op gespannen voet met het internationaal recht. En anderzijds heeft het kabinet gezegd, we hebben er wel begrip voor. We horen ook de VVD-fractievoorzitter zeggen, het is heel verstandig, we hebben begrip. Begrijpelijk, ja. Het was dus een woordenspel over de term begrip. Daarna nog een woordenspel over het begrip term, gevolgd door een begrip voor de term woordenspel. Maar over één ding waren ze het wel redelijk eens, dat onze allermodernste fregat, de Evertsen, mag gaan helpen om Cyprus te beschermen tegen Iran. Tijdens het debat kwam er wel een beetje slecht nieuws binnen over dat schip.
De heer Klaver heeft een punt van orde. Ja, een punt van orde. Zojuist komt er bericht binnen dat er een kanon op de Evertse het niet zou doen. Blijkbaar was het iets wat al speelde, wat werd geprobeerd om op te lossen, als ik de berichtgeving mag geloven. Wat staat er dan? Maar dat... Wat is... Oh, sorry. Het AD bericht zojuist dat een kanon op de Evertse het niet doet. Oh. Ja. Jesse Klaver leest de krant voor aan Geert Wilders. Oh. Misschien kan de heer Klaver ook nog even kijken bij mijn horoscoop. Ik ben van september, dus ik ben maagd. U bent maart? Maagd. Oh, dan bent u vissen. Nee, ik ben niet aan het vissen, ik ben aan het werk. Maar goed, er is dus een kanonstuk. Dan kun je denken, nou en, hè, die boot die heeft er vast meer. Maar het gaat om dit kanon, ook wel bekend als het kanon. We hebben een afzegging voor het Lady Gaga-concert. Oh, jammer, wie komt er niet? Mevrouw Gaga. Nou, dat kanon ziet er wel belangrijk uit, dus, maar volgens Defensie is het kanon niet nodig voor de huidige missie. En er waren vandaag ook geruchten over de nieuwe Ayatollah van Iran. Kersverse Ayatollah ligt in coma en is been verloren door luchtaanval. Jeetje, dat ging snel. Ja, een been verloren. Wauw, dan wankelt het regime nu echt. En het zijn dus maar geruchten, maar hij is in elk geval nog niet in het openbaar verschenen. Althans, alleen op deze manier. Daarbij zou trouwens ook de nieuwe leider van het land, Mujtaba Khamenei, gewond zijn geraakt. Maar hij was er toch een beetje bij. Wat is dit? Gaat hij ook nog speechen of wat? Nee, maar ik snap het wel. Hè? Zo is hij er toch een beetje bij. Doe ik zelf ook. Op de dagen dat er geen sport is. Hè? Hier, bam. Hallo? Is hij er toch een beetje bij, of niet? Vind ik wel.